ben op mijn 12e begonnen met draaien. Gewoon kort gezegd, er was een feestje en er was iemand bezig met muziek draaien en ik vond dat toch wel heel interessant. En toen ben ik dus eigenlijk thuis gaan verdiepen, ben ik bij wat winkels geweest, zo heb ik mijn eerste DJ-set aangekocht. En toen ben ik destijds steeds groter gaan upgraden. En zodoende, ja, tot eigenlijk waar ik nu sta. Nou, wat mij fascineert is vooral dat het maakt niet uit of je nou 's nachts in een poppodium staat of overdag op een festival. Als je nou een publiek hebt dat helemaal uit zijn dak gaat, zelfs om 3 uur 's nachts geeft dat de grootste energieboost wat je ooit verwacht hebt. En dat is voor mij eigenlijk het mooiste wat ik me eigenlijk kan wensen. Wat Kunstbende voor mij betekend heeft, is dat ik als klein jongetje in 2015 bij hun binnenkwam in de AC in Roermond als een jochie met heel veel plankenkoorts. Ik durfde nog niet achter een draaitafel te staan voor een publiek. En op dat moment heeft Kunstbende me eigenlijk daaruit geholpen en eigenlijk geholpen naar waar ik nu sta. En daar ben ik ze wel dankbaar voor.